Ja, ik weet niet hoe het met u zit, maar bij ons stijgt de spanning. We hadden een hele mooie groep hengsten bij het kampioenschap. Jonge dekhengsten die nog niet op afstammelingen zijn goedgekeurd. We hebben als opdracht om te kijken welke hengst op dit moment het meest voldoet aan het fokdoel. Zowel qua rasuitstraling, bouw, beenwerk, stap en draf. En daarnaast natuurlijk ook het karakter. En we gaan voor de reserve. We hebben 4 hengsten overgehouden. Dit is de kopgroep van deze categorie hengsten. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. Dat is een hengst die veel jeugd uitstraalt. Die heel fijn op eigen benen draaft en stapt. Herre 524, reservekampioen. Ja, en dan zijn er nog 3 over. Misschien kunt u helpen. Heeft u een favoriet? Niks ten nadele van de andere 2 hengsten die hier ook nog overblijven. Een hele eervolle vermelding in dit kampioenschap. Maar kampioen jongere hengsten wordt een hengst die qua beleiding heel goed in het fokdoel staat. Een hengst die goed op het achterbeen kan komen. Jeppe 537. Ja, we gaan afscheid nemen van de 2 andere hengsten, ook vergebracht, dames en heren. Geef ze wel een applaus mee. 2 hengsten blijven in de baan. Kerstvers kampioen bij de jonge hengsten. Ook dit jaar weer Jeppe 537. Fokkers, eigenaar, kom erbij. Reserve kampioen jong hengsten, Herre 524. Jeppe gefokt bij Vunie Lopers in Alteweer. Stoterij Bommelstein, eigenaren, kom erbij. En Herre gefokt bij de Vunie de Vries in de loop, ook de eigenaren. Waar zijn de mensen achter de hengsten? Komen eraan, zie ik. Mooi. Merle Slagers namens het Jong KFPS, Frank Fokkers, voorzitter van het KFPS, gaan de hulde brengen. Kampioenskeuring jonge hengsten, wat was het een strijd, wat hadden we 11 geweldige hengsten. En de kampioen Jeppe 537, de prachtige sjerp hier omgehangen door Frank Fokkers. Bloemenhulde. Uiteraard gelukwensen van de juryleden. Jeppe van Alwin 469, Maupier 448, gefokt bij Lopers Alteweer, in bezit van Stoterij Bommelstein. De kampioen jong hengsten. Herre, fokproduct van de Vunie de Vries in de lopen, zoon van Nane 492, maal Reinder 452. Neem even de tijd ervoor, dames en heren. Dit zijn de plaatjes waar we naartoe hebben gewerkt, ook bij deze kampioenskeuring jong hengsten. Prachtige plaatjes, blije gezichten hier in de piste, onvergetelijke momenten. Dit vergeet je nooit weer als fokker eigenaar. Fokkers-eigenaren gaan weer plaatsen maken. Nou ben ik benieuwd wat u gaat doen als publiek, dames en heren. Deze beide hengsten hadden geweldig veel fans.
op de lounge, op de tribune. De komen ze nog een keer. De kampioen Jeppe 537. De reservekampioen Herren 524. It's up to you. Super. Wat een hengsten. Wat een applaus. Wat een publiek.